Wel Marius, dat is nu klap 5 morgens. Dat zijn bij de tender. En van daar wil ik wat merken. Dat naam zich Philadelphia cheesesteak sandwich. En daar willen we het eerste touw wel wat tweebak pakken. Zo'n enkeltje broodjes door touw. En wanneer we een lonche een sandwich merken dat brood is krak zo wichtig als dat vlees, of dat wat immer er dan neemt. So, ik wil van die bijzondere broodjes door te bakken. Ik wil je weten wat het maakt, of hoe ik dat doe. Dat is zeer einfach, dat kan ergens weer doen. Dus met reine hang aan, met zo'n dokter hang. En dan wat aan de albio's en tegenram snijden. Je hebt dat maar zo schijf. Maar even doe ik het weten wat het maakt, wil ik eerst over twee bak pakken. Dan nog hier wil we dan de lunches maken, de sandwiches. Dat vlees en dat andere alle rijden. Maar nu het eerste wel we twee bak pakken. Dankzij. Oké, dat is wat we dan worden broken. Hier hebben we 1,5 kuffel wuta, dat is woamet wuta, 105 graden Fahrenheit. En daar hebben we 3 teeläppel häve, levadura oder yeast. Ik heb een half, zijn er wat de boze gaan en zijn er wat niet dat, op een half. En daar hebben we 1,5 teeläppel zout, 1 teeläppel sucka. En hier hebben we 4 kuffel mehl. En daar hebben we 1 ei, wat we later worden broken, dat we een beetje abhänseln op de 2 bakjes. So, sehr einfach. Oké, wat we dan doen is, dan nemen we dat wuta, wat 105 graden is, Fahrenheit. De half wuta, en dan doen we dat häve de maak, dan dat sucka de maak. Dat zout, dat zetten we hier maken meel, dan gaan we door een beetje tegen hier. En dan rieven we dit hier thuis, zodat het smakje mixt is, en dan wachten we 10 minuten. Maar het vangt fijn te schuimen, dan weet je dat het heeft de schoft. Ja, 10 minuten moet dit lopen. En dan zijn we eruit zum dicht kneden. Dankzij. Oké, nu hebben we onze heef hier 10 minuten gewoon, nu kijk je maar dat. Zeer fijn schuimig. Dan we dat hier neerjuiten. Even je wuta. En dan ziet niet angst om de hang aan te spinnen. Nou wil we dit hier adderen. Dat we hier een beetje van even een beetje dicht gaan. Dan willen we den voor 10 minuten zetten laten. En dan willen we van te kneden. Ik wil even wijzen maar wat we zijn. Dankzij. Nu hebben we den een paar minuten gekneed. Dan willen we den een stuk 10, 15 minuten zetten laten. En dan willen we den 10 minuten durchkneden. Dankzij. Oké, dan heeft de deeg nu van even 10 minuten gezeten. En nu willen we den deeg nemen en dan willen we den kneden voor een stuk 10 minuten. Den uitraken, dat is dit, dat heeft den zeer goed. Want einer wil gaan dat er zo lotse windbloesjes te baan gaan, dat het zeer lekker is. 10 minuten wil den, dat is dit. En dan een beetje nadraaien, dan 10 minuten kneden. En dan wil we den 1 stunde doen laten. Dankzij. Ja, dan hebben we den dicht bij 10 minuten, tikken ze stil. En als ze stil uitdraaien, en als ze staat, kwijt ze staat. En maar nog uitdraaien. En maar gaan, nu hebben we den door een stuk 10 minuten gekneed. Dan doen we een kniepesje, wat we allemaal een beetje neer. Den ganzen gewoon een beetje schmutzig maken. Ja, kijk maar dat. En dan willen we den voor 1 stunde wegzetten, wo het een beetje fijn warm is. Ja. En dan willen we door een smakkend handdoek even voor 1 stunde. En dan willen we broodjes maken. Dankzij. Oké, de eerste heeft nu 1 stunde gegaan. En dan willen we doelpansen, dat is dit. Dat is zo'n strome deeg dat je meestal wat ze naam Play-Doh met spelen. Oké, nu willen we een beetje overeind, dat we alles met overeind bij de brood krijgen.
Zo, krijg ze start. En dan hebben we die hydrol, dit is dit. Krijg ze start, check maar dat. Zo. En dan doen we in de plaut nemen. De nächste, waar de alles start uitrollen. Oh, dat is hoffentlich een beetje te groot. Als een beetje start. Zo, check hem maar. Krijg ze start waar we nu alle uitrollen. En dan worden we gewoon lopen met de dubbel zijn. Zo, check hem maar, nu hebben we alle uitgerold. En nu hebben we die 1 stunde baken laten, dat is ik kan verdoppeld. En dan hebben we die 400 Grad Fahrenheit baken. Dankzij. Oké, wat we hier nu hebben deze 12 keer 1 stunde gegaan. Hier hebben we nu een ei. En dan worden we dat dit slaan en dan een klein beetje wuta maken, vielleicht een teeläppel. So, kijk maar dat. Wordt het ei een beetje slaan. Dan worden we deze hier zit een beetje aan de zijde met een zeer scherpe masse afsnijden. Beetje niet krak in de meer, een beetje aan de zijde. Zo. Dat als dat de wind een beetje uitkomt, wanneer we vangen op te pusten. En dat zit het bij ons een beetje smak. Zo na wat we dan doen is, dan doen we de ganzen gewoon een beetje met eier bepenslen. En dan krijgen we een bruine, zeer smak, rijke kars. Waardoor van binnen zijn die zeer fijn weken. Zo, kijk maar dat. Graag verstaat. Zo, nu gaan we die aan oven nemen, wat hebben we nu rechtgemaakt voor 400 Grad. Zo krijg je start. Nu gaan we die aan oven zetten, wat we gaan rechtgemaakt voor 400 Grad Fahrenheit. Oké, hier hebben we de oven nu uit. 400 Grad Fahrenheit. Nu gaan we die er nemen. En dan gaan we den stek 20-24 minuten baken. Dankzij. Oké, nu hebben we aber 4 minuten gebakt. Wat ik dan doe is, dan neem ik de plaut, die check hem al dit, die vangt dan smak te en dan dat ik de plaut omdraaien en dan wil je een boddel hebben wat je hem sprayen, dan doen we een type besprayen. Dan krijg je start. En dan doen we het trainen en dan blijft het wel zo ver lekker. Oké, 20 minuten hebben we nu gebakt, nu check hem al dit. Nu check hem al dit. Wauw. Zeer, zeer schijn. Nu willen we lonches maken. Oké, hier is dan nu de laatste zout. We worden ook dan met alle een beetje afsnijden. Krijg je start met een zeer schwappend massa. Zo, krijg je start. En dan waar je gaan, dan doe je eerst een beetje met eier en bepenslen. Zo krijg je start. En dan wat je gaan, dan doe je dan een beetje wat ze noemen karnmehl. Dat is maar zeker dat je dat een beetje opstreemt. Dus, moet een beetje wat anders. Krijg je start. Waarom zijn we dat uit? Zo. Nu gaan we die ook in de balk nemen en dan zijn we die worden lopen. Dankzij. Oké. Nu hebben we de tweede saus ook eruit. Oh, kijk hem maar dat. Kijk hem maar dat. En nu zijn we eruit. Wow! Zeer fijn huidje. Zit dat niet smak? Ik wil jullie dat nog helemaal wijzen. Oh, bald zeer fijn. Zeer fijn. Nu hebben we vleesbroden en dan hebben we Philly cheesesteaks maken. Dankzij. Wel, hallo.
Van daar is het samen bij de tiende. En van daar wat ik wel merken, dat naam zich Philly cheese steak sandwich. Dat is Philadelphia cheese steak sandwich. Dat is Philadelphia kjeese filet steak sandwich. Een lonche, een torta. En in 1930 weer een maand verkocht door panchitos. Dat wordt wie hier aan hotdogs. En een dag hadden ze wat rindvlees gekocht van steaks. Dan hadden ze een zeer schelwekjes gesneden. Dan hadden ze opgebroed. Dan hadden ze nog wat gebroedde sippelen even. Dan daar deed zo'n lepeltje, 2 bakjes in een bakje, wie van jou, ik weet niet dat wiezen wat die man gemerkt, van hem aan. En dan verkocht ze in de stad. En door wie een taxi voor die was dort aan. En dan kan zich voetsen, hoe zich de een en dan vertalen die ganze Welt doen. Philadelphia. En van die bereid zijn mensen, die willen alles zo'n lonche hebben, zo'n sandwich. En dat wordt met tijd zeer, zeer bekend en berucht. Mensen in de ganze Welt zijn nog betracht worden, kan ik ja meer wezen. Schmecken sehr schön, die sind einfach zu merken. Und ich weiß nicht, was das macht. So, was Lothar. Okay, das ist was wir wollen brauchen. Wir haben hier Sirloin Steaks, die sind nachher nur eingefroren. Wir wollen lernen, was die halb abgedämpft sind. Und dann werden wir die in sehr, sehr dünne Schälweg geschnitten. Und hier haben wir Sippeln, die wollen wir Lothar abschneiden, dann wollen wir die Brünbroten erst. Hier haben wir Provolone Kjeese. Wenn wir hier so ein Fan Kjeise haben, ist die Dietsche dort am Süden haben, da würden wir die lieber brauchen, aber wir kaufen diesen, das was die gebraucht haben, ich habe. Hier ist Salz und Pfeffer, da haben wir noch ein bisschen Butter, dann die Zweibackjes noch hier ein bisschen abschmieren, und dort ist extra, dort ist du nicht mag, aber ich leicht dort, so ich wollte die 2 Jalapenos und dann die Pilzchen, das sind abgeschnittene Pilzchen, die wo ich auch noch brühen, aber das hier, dort ist extra, dort braucht ihr nicht mag, weil ihr nicht wollen, aber ich leicht dort. Bei Emmerhahn, so, ich hab die gleichen dort. Du hast nicht gekickt, wenn er noch halb eingefroren ist. Wo fängt das schafft? So dann, als sie kann, vielleicht ein 16 oder so, oder sehr fan dann. Das kann ich nicht von, und dann, of course, jemand noch in scharfes Maße haben, das halt durch. Aber ja, kick mal das. Sehr fan dann, Schelwecke. So, wir das alle abschneiden, und dann sind wir ready zum Fleischbraten. Dankeschön. Du, check mal da, nu haben wir die Steaks alle sehr schmack abgeschnitten. Je kann erst Rindfleisch brauchen, wenn ihr will. Aber wenn ein bisschen diederes Fleisch steht, das schmeckt immer vielleicht ein bisschen weniger, vielleicht nicht. Aber ja, sonst ihr will. Okay, dann sind wir ready zum Philadelphia Cheese Steak Sandwiches machen. Da haben wir unser wunderschönes Brot. Da haben wir das Fleisch, sehr dünne Schälwekjes geschnitten. 2 Sippeln geschnitten. Und Salz und Pfeffer. Und da haben wir Jalapenos und Pilzchen, Mushrooms. Je darf nicht, wenn ihr das nicht wollt. Das ist extra, was ich gleich das. Und dann hier, wo wir dann nu uns Fleisch broten. Dankeschön. Okay, das erste, was wir tun, ist dann, dass wir hier ein klein bisschen Olive Oil nehmen. Oder wenn ihr wollt, kann andere Oil brauchen. Und dann da wir die Sippeln hier nehmen. Dan werden we die dit bruinbroden. Oh ja. Dan doen we die mushrooms hier nemen, die pilsjes. Dat is, wanneer je het leggen, wanneer niet, dan lust je dat toch. Dat moet niet zijn, maar dan denk je nog 2 jalapenos maken. Nu gaan we het alles toppen met fijn bruinbroden. Vangt dan smaak te lopen. Sippelen worden fijn bruin, dit pilsje. En de peperzout. Sehr fijn. Zet dat niet smaak. Oh. Want jeder kan rekken. Wauw. Oh, check hem mal dat. Zet dat niet smaak. Ik wens je kan dat rekken. Oké. Nu is dit goed. Nu wordt het hier alles gezet neer in het kampje. En dan wordt het vlees goed maken. Kraakse stad. Oké. Dan doen we dat vlees hier neer. Dan wordt het goed broden. Dan wat we dan doen is dan we peper, de veel blijven.
Krijgt ze staat. En een beetje zout. Zoveel als hier blijven. Liever niet nieuw als te veel. Dan krijgt ze staat. En dan willen we dat kort broeden en dan willen we lonche smeren. Krijgt ze staat. Dankzij. Okay, hier haben wir das Fleisch. Hier haben wir den Zweibach. Und dann haben wir hier das Kjeese even so staat. So. Und dann haben wir das ein bisschen backen, bei das Fan versprochen, das ist das Kjeese. Und dann werden wir uns lonche machen, uns Cheese Sandwich. Dankeschön. Okay, wat we dan doen is dan nemen we den Zweibach, dan doen we dat een beetje tot even. Kraakt ze staat. En dan warmen we dat op. Okay. Then what we do, dit had ik gemerkt plus voor dit. En dan de staat. Oh, kijk maar dat. En dan doen we daar zeppelin en pilsje, mushrooms nemen. Krijg ze staat. Nu kijk maar dat. En dan weer het licht. Ik leg dat mayonaise. We gaan hier zo'n mayonaise als een step. Dat mayonaise even smeren. Krijg ze staat. Wow. Kijk maar dat. En dan wel we in de stad opkloppen. En een schief nemen. En dan willen we eten. Kijk maar dat. Oh ja, nu kijk maar dat. Want dit niet zit een schijn smaak, dat wordt dat niet. Dankzij. Hallo! Hallo! Emmerhan, anyways, ik wil jullie van wat zeggen. Je gaat vielleicht de ganze kwak komen, die jullie middag, en nu weet je niet wat je merken wil, maar ik wil je dat bij je wel klaps merken. En dat dit zo laat met de heen merken, dit nog jaar, maar ik wil je weten wat ik kan hostig merken, dat zit alle waar rein krijg. Dan kan mensen niet zeggen, dat is te klein, dat is te groot, dat is te vaat, dat is te dun. Ik wil je weten wat ik kan billig klaps merken, dat die alle waar rein zit. Zo hij am huis. Zo. Nu daar je een kleine strome machine zum klaps alle waar rein merken. Ik wil je krijg weten wat het eerst is. Zeer einfach. Dit heeft niets te doen met een andere video wat ik merken doe. Zo dat dacht ik, zo moet je bloß voor vrij met naar schmieden en kijk maar wat je klaps merken. En dat zo einfach te merken. Ik wil je weten. Dankzij. Oké, kijk maar daar. Hier hebben we een plastic lush. En dan wat we dan doen, is dan nemen we hier een beetje vlees en dan slagen we dat hier een beetje op. Dan merken we dat krak zo dik is wie die klaps wel. Kijk maar dat. Zo, door. Dan nemen we zo'n plastic net kampje, kuffel, wo was vielleicht butter, yoghurt, er is wat bij was. Trekken we dat zo af. Draaien we er eenmaal zo stoot ram. Kijk maar dat. Mira. Krak. En eenmaal met een duim hier met zo'n ram voor de smaak klaar zit. Door. Wil je nog eenmaal wezen. Wat einfach dort is. Dat je einfach schijn. Dat. Kijk maar dat. Bang, dan deed wat je dat de vlees erop, krijgt ze dikke schieten dan wel. Eenmaal aftrekken. Wow. Zo'n ding ze hij tussen eens voor liggen. En wanneer deze niet groot genoeg is, dan merk je een andere. Nog een graad erin. Komt je er eens, wat kijk maar dat. Wow, nu kijk maar dat. Nu hebben we zo'n grote hier klaps hieruit. Alle even rein, dik en dik. Ik wil je dat plus nog eenmaal wezen, dan weet je krak wat dat maakt. Ik weet je weet niet al over. Maar je dat schijn, ik wil je dat nog eenmaal wezen. Nou, kijk maar dat. Zo dik schieten dan wel. Eenmaal aftrekken, dat we ram erop smeren. Eenmaal even met de luste stet, dat is een tortillas. Doe ik met mijn duim ram. Bloos, zeer smaak. Ja. Nu hebben we 1000 klaps eruit. Nu zijn we eruit om een feest te gaan. Dankzij.